Ik heb lang geslapen. Diese Stille. Sie ist weliswaar unbetrouwbaar, maar voorlopig heerst sie in ieder geval nog. Urenlang kan ik door mijn gangen sluipen, door niets dan zo, nu en dan. Het geritsel van een of ander klein diertje dat ik dan ook met één tussen mijn kiezen tot rust breng. Verder is het stil. Heerlijk is het voor mijn komende oude dag zo'n hol te hebben onder dak te zijn als het herfst. Om de 100 meter heb ik kleine gangen tot kleine ronde pleintjes verwijd. Daar kan ik mij gemakkelijk in elkaar rollen. Daar slaap ik de zoete slaap van de vrede. Maar het gesis, het gesis! En op zichzelf bijna onhoorbaar gesis houdt mij wakker. Begrijp het recht, het kleine gespuis waar ik veel te weinig op let, dat veel te veel door mij wordt ontzien, heeft ergens een nieuwe gang geboord. Deze gang is in een andere uitgelopen. De lucht blijft daar vastzitten en dat geeft dat sissende geluid. Is dat toch een buitengewoon nijver volkje en hoe lastig is die vlijt? Op dat kleine groot zal ik nu beter letten dan eerst. Er mag niets van gespaard worden. Het moet stil zijn in mijn gangen. Mijn gang. Er zit mijn ding in het gezicht. Ik zal mijn methode nu wijzigen. Ik zal in de richting die naar het geluid leidt en rechten het diepe graven en pas met het graven ophouden als ik onafhankelijk van iedere theorie de werkelijke oorzaak van het geluid heb gevonden. Dan zal ik ermee afrekenen als ik daartoe in staat ben. Zo niet, dan zal ik tenminste zekerheid hebben. Zekerheid zal mij of rust geven of tot wanhoop brengen. Maar hoe het ook zij, het een of het ander, het zal vaststaan en gerechtvaardigd zijn. Ik zou blij zijn als ik mijn innerlijke strijd is te sussen. Het gezicht, het gezicht. Het is alsof ik mijn huis al aan de sisser heb overgelaten. De sisser. Het baat in alle aansporing tot kalmte. De verbeeldingskracht wil niet stil blijven staan. En ik blijf er inderdaad bij te geloven. Het heeft geen zin. Uit je hoofd te praten dat het sissen door een dier veroorzaakt wordt en niet door een aantal kleine, maar door één enkel groot dier. Dieses geruisch. Kan het sissen alleen zo verklaren dat het voornaamste werktuig van het dier
niet de nagels zijn. Die misschien alleen nog wat meehelpen, maar zijn snuit of zijn slurf. Die in ieder geval afgezien van de ongelooflijke kracht ook nog wel enigszins scherp moet zijn. Dieses Geräusch. Waarschijnlijk bocht het met een ontzaglijke stoot zijn slurf in de grond. En rukt een groot stuk weg. Gedurende die tijd hoor ik niets. Dat is de pauze. Macht über jeden zu haben. Die zou kunnen komen.